Zand. Tussen die heuvels door slingert een beekje. Aan de oever van het beekje staan kale paarse rotsen. En op de hoogste rots, boven in een stenen toren, woon ik. Ik heb een uitkijkpost gebouwd van hout en paarse stenen. En vanaf hier kan ik de hele wereld overzien. De wereld lijkt zo klein vanaf hier. Ik pak hem op en stop hem in mijn jaszak. Morgen, als ik om 11 uur op het schoolplein sta te kijken hoe de kinderen spelen, zal ik mijn hand op mijn jas leggen en glimlachen. Waarom zou je dat toch niet zeggen? Doe dat toch niet en jij moet sowieso niet naar me nemen.
over straat loop, kijk ik altijd naar boven, naar de vogels. Soms wou ik dat ik een vogel was. Ik zou wegvliegen, zodat ik nooit meer naar school hoefde. Ik zou prachtige zwarte vleugels hebben en rood glinsterende ogen. Mensen zouden mij de allermooiste vogel vinden. Ik zou boven de regen gaan vliegen. Ik zou vliegen naar een warm land. Ik zou alles en iedereen kunnen zien. Ik zou voor de grap poepen op het hoofd van mijn vader. Ik zou meevliegen in een grote zwerm vogels. Ik zou heel veel vrienden hebben. En nooit meer alleen zijn. We zouden allemaal dezelfde weg vliegen.